Oké, eigenlijk. Doe je nu? Ja. Ja, nu heb je het al verpest. Ja, you suck. Oké, eerst is Bart even weg. Hé Bart. Fuck you. Hallo? Hé Bart, hoe gaat ie? Goed dus. Wat je zelf doet? Zeker de televisie aan het kijken. Ja hoor. Ben je helemaal alleen? Ja. Wat was dat? Oh, gewoon. Die. Wat? Damn it. Een stukje tekstafel. Oké. Wat is je naam ook alweer? Bitch! Ga niet op de noot zetten. Oh, Niet vechten. Die is dood. jij ook. En nu de camera doodmaken. Nu de cameraman doodmaken. Ik zal dit filmpje maar goed beoordelen op. iPad heb je. Druk.